Yo. Hey, Harry. Hey, Renier. Wist je klaar voor? Nee. Oké. Maar u is de gast misschien wel? Boterbreien en green seeds. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Rennie vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom in Stroopmoes, de podcast. Wie haar een gast? Doe maar eens wel. ik nog net praten. Doe maar eens wel even voorlezen wat ik op de briefkast zet, Renie. Friesland. Ja, Dit is even spontaan. spreekbeurt. Even spontaan dat opnemen. Oké. Friesland boppen, wij kennen het. Maar net iedereen is hier even enthousiast door. In deze aflevering gaan we het over Friesland. Hoe we het ervaren als Friesen en wat we merken aan oren. Dit doen we net Linne, maar met onze derde en laatste gast. Heyo! Waar is dit? Dit is Boy en Bram Verzeggen. The one and only. The one and only. Krijg ik zo'n opkomstversie zoals John Cena. Ja, dat mij. One night in Bangkok and the world's your oyster. Maar wacht even, du bist Boy en Bram Verzeggen. Wat doest? Waar bist? Waar komt wij? Hoe Ik oud ben bist? Boyen. Ik kom uit Kammersweg. Geboren en getogen. Ik ben installatiemonteur. Ik ben 24 jaar. En ik ben maat met Reinier. Zuske van Gerben. Nee, net al weg. En Harry Hossebos. Ai. The one and only die ik kennen van de Hossebos snack bij mijn niks zeggen van me. Ik ben Jawel, geen jawel. klaar met. Maar maak het klaar Ja. Nou, ben je bereid? Nice. Nou, super. Mooi dat je me wijst, jongen. Haast er zin in? Super. Oké, Ja. Ja. Altijd is mooi. mooi. Ja. Top. Boy smeekt om in onze podcast te komen. Ja. Ja, op Dus een knibbeltjes. eindelijk. Op een inderdaad. Ja. Je had dus ook gewoon yield doen, hè? Ja. Nou, eigenlijk ga je Miguel doen. Want dan ga je hem een beetje luisteraars. Dus. Ik hou een trouwe fanbase, dat is dus mem. Dus hij en die 4 broers en zussen en die band ervan. Dus ja, Nou, dat is al meer dan wat we tot dat nu is toe wat hadden. je meer dat je maakt. Dat Dus. gaat verdubbeld worden dus. Nee. Oké, ik ben benieuwd. Oké. Zeg maar de eerste stelling erin gooien. Harry. Ja, want wij geven het toe haar of is het al verteld? Nou ja, ik ga wel even zijn dat we toe Friesland gaan. Oh ja, oké. Ik ga het net meekrijgen. Als het even... Oh. Nee. Nou, wie gewoon toe Friesland gaan? Boyen. Oké, maar in de zin van gewoon zo, bam, Friesland, that's it. Ja, gewoon, ik ga jouw stellingen, Jamie. Ja. En dat kan alle kanten opgaan. Ik weet zelf echt nog net welke kant dat ze opgaan, want ik ga ze zelf net betalen. Goeie voorbereiding. Ja. Ja, maar Super. viel ik vrij om een beetje zelf input Ja, te dat geven. komt wel, maar dat is even een speakbriefje. Ja. Maar ik smiet de eerste stelling er gewoon in en dan mij hem om de beurt gewoon even zeggen wat je hem ervan vindt. Ben je het er mee eens? Ben je het er mee oneens? Of net mee eens? Oké. Dus Dat doen van die oude meisjes al deze. Hoe heet ben ik? Ja, nou, ja. ja, Oké. Nou, Oké. feest. Vreselijke dat. Doe maar, klap hem erin. Oké. Ik ga dit net betaald, dus als het dom vies, dan maar ze het even niet net jongens. Dan maak ik die reden dat je noemt, jongens. Ja. Oké. Nou, leuk jongen. Zo. Nou, doe nog maar. Wordt het lang. Wat samen. Mensen zitten hier tussen, die vol in spanning. Doe een puntje van hun stoel. En doe... Ja, echt wel. Oké. Ik ben trots op mijn taal en mijn land. Ja, wat, daar ben ik er trots op. Tuurlijk, je hebt net. Ja. Nee. Doen, hè? Nee. Ja, maar doe best ook een half gebakken Fries. Hè? Nee, Dat het een beetje... ik ben er wel trots op. Wie komt echt door de waren? Ik kom uit de Waarden. Nou, ik vind... je bent altijd, hè? Altijd. Ja, vooral je. Vooral altijd. je. Rennie een paar mooie vrouwen uit de studio heen. En Harry is helemaal slecht. Boe. Nee, maar ik ben wel echt trots dat ik Fries ben. Ik ben er nog trotser op dat ik zelfs thuis in Kammersweg geboren ben. Net in het ziekenhuis. Ik net. Nee, dat vind ik echt wel Ja. een mooi iets. Dat ik een echte waarpik ben. Ja, dat is top. Ja, dat vind ik wel mooi. Dank is letterlijk ze geboren echt al. Ja, maar zoals in Ljouw ben ik geboren, dat krijg ik niks. Hè. Nee, Dat krijg ik niks. eigenlijk net. Ben je geboren, Harry? Daarachter. Ja, shit, daar ga je het al. Nou, nee, dat Nee, is beter. Smellingen. Nou, dat is goed. Maar Jim had gewoon maar de skeer of zo thuis even de navelstreng trokken. Ja? Voor hem dat gewoon. Ik maar ga zijn hem zelf een navelskip. knoopje in lijn. Ik ga hem zelf in aanknippen. Ik zeg, memsje, ja, streng in druk ervan. Even staat deze om de werm heen en dan... Ja, zeker. Ja, het is... Een soort tie-rapje, zeg maar. Ja,
Ja, nee, mijn zus had me teruggeknipt. Echt? Ja, die had wel iets te lang afgeknipt. Dus ik ga nou net zo'n mooie navel die naar binnen gaat, maar een mooi beeldje. Dit is de aflevering met de meeste diepgaande details. Dat nota. Ik dacht, er was zo'n slinger eromheen. Ja, dat is wel makkelijk, hè? Als Kijk, dat kaas was als in de ook- winter een sjaaltje omheen. Dat is ook wel weer van die kalfjes. Die krijgen wormen en dan hangt er nou wat onder. Oeh, dat vind ik vies. Daar ga ik nog nooit op letten. Nee? Nee, ik ben Oh. geen boer. Maar Nee, maar... even om Kind. terug te komen naar de... Oh ja. Ik ben zeer zeker trots op mijn taal en loon. Maar ik merk wel dat er altijd een beetje haat is naar deze taal. Ja. Oh, echt wel. Ja. Heel volle. En vooral ook als dan past die on, dan gaat Nederlands praten en dan is dat niet goed, want dan heeft een Fries accent. Ja, nou, zie mensen van buiten Friesland om, die hebben het idee of je wil maar naar de trek en de squal. Ja. En die gaan wel Dat doe helemaal ik. klompen. Ja, dat is zeker wel gebeurt het wel. Nou, bij ons gebeurt het echt op squaal. Je hebt één gaas op trekker hebben. Ja, dat wil je zeggen. Ik vond het machtig. Dat is echt mooi. Ja, dat is toch super. Maar dat we alleen maar klompen mogen gaan, ga je er wel een zak mogen gaan en dat we verstaan gaan van Jan Keutel. Want ik ben gewoon heel dom. Echt zo. Nou, weet ik net. Nou, die ben wel... Ja, maar wie had dan misschien wel verstaan van dingen waar ze op in Randstad bijvoorbeeld geen verstaan van haar? Keeltjes, maar je navelstreng. Juist. Ja. Ja, nou ja, maar als toen bijvoorbeeld ik praat ook in mij uit Amsterdam wij. En die dacht dat we alle boeren waren. Dit heel Friesland, ze willen nooit echt boeten naar Amsterdam, wat west en zo. En ze wist gewoon net beter dat gewoon Friesland, dat het gewoon Ingrid Weiland is, maar Ukraine. Dat is het. Dat slaat ik nergens op. Dat is echt dom eigenlijk. Ja, Ja, dat is kwaadzichtigheid. maar dat is correct hoe dom wat Amerikanen binnen. Nou ja, ongeveer Die wel, denk ja. ik dat Amsterdam de hoofdstad is van Europa. Zulke ding. Dat is het toch, hè? Ja. Nee, dat is Ljout, jongens. Dat is Ljout. Ja, nee, ze ben heel kwaadzichtig op Friesland, denk Maar ik. had je hem bijvoorbeeld naar een oren provincie gaan? Bijvoorbeeld, je hem ze, nou doe je eens wel eens naar hoe je dat ook weer, die boom boom feesten. Op Tempelfeest. South to Sea of zo? South-to-Sea, Nee, die oren die in Zaandam. Zaandam. Oh, ja, Snowbase. Ja, Snowbase, dat is een grens, toch? Zaandam is... Oh, nee, let maar, dat is een dat is Nee, wat anders. Dat is, Zaandam Stadskanaal bedoel je dat, denk ik. is Stadskanaal is in Grens, Ja. ja. Dus Zaandam is bij Amsterdam. nou ja, oké, het zil ik wel. Maar Ja. merk zo daar dan ik wel dat is dan een beetje oors behandelen wist. Nou, nee, net op van die hardcorefeesten. Dat helemaal net. Maar Want, ze weten dat ze uit Friesland komt zo. nou, dat hadden ze net in de gaten, pas als ik het zie. Dat ik het Friesland weer kom. Dan kreeg ze ik de opmerking. Oh, Friesland, bappen! Ja, zeker. Friesland, Bappa, zeggen ze allemaal. Maar altijd een beetje sarcastisch of zo had ik het idee. Ja, maar je hem toch een keer tent, hebben we toch ook een beetje mensen die uit Amsterdam bij komen. Of Ja, oké. die Ja. boerenlul. Ja, Nou, dat dat, haast toch gek voor een idee van, nou, wat is dit voor waardeloze sek, joh. Ja. Ja, Ja, maar als iemand uit Amsterdam komt, dan ging ik net met die denken van... Goder. godver. Dan denk ik gewoon, oké, ja, best. Maar, Ja, dus maar dat is Harry. Ik denk dat Harry die zit overal wel verriepen. Dat boeit hem al net zo volle hoe mensen praten en wat mensen zeggen. Of nou, dat op zekere hicht, dat denk ik. Ja, maar ik ben net op de hoogte van al die stereotypen. Dus ik denk dat dat het een beetje ja, is. omdat ze de vastboetende boord hoor al. Dus Oh. doe jij nergens wies. Ja, nee, ik ben net bij die Lietse Piemel groep. Daar val ik boeten. Joh, dit is big dick energy. Nee, maar doe haast wel heel wat stereotyperen Nederlanders. Maar echt die kakkers en zo. Maar dat hier achterover en dan zo'n bluescon, zo'n polootje, jongen. Ja. Of zo'n rode Stony Island oké. Boys. Ja. Ja, klopt. Die band, daar heb je toch ik, een mening ik hoor. associeer dan net met een land of zo, of met een provincie of met een dinges. Nee. Ik snap wel dat ze is met things van Friesland Nou, boeren, maar- ik gooi het dan altijd op het gooi. Op het gooi. Ja. Op het gooi. Ik gooi het op het gooi. gooi. Ja, van die rieke meisjes die van die ons paupers noemen. Ja. Ja. Maar ik denk wel dat ze dat met Greens en Drenthe hebben. Ja? Nou, Greens, dat is best wel boers eigenlijk, hè. Bijvoorbeeld, ik werk je dan in de bouw. En dan werk ik ook vaak met Greenslanders. En dan ben ik sterk. Echte Greenslanders, echt die platgreners, dat ben echt wel dikke roeghouders, ja. En die gaan echt niks met Friesen. Die vinden Friesland echt kut. Ja? Ja, zeker. Ja, die vinden niks van Friesland. Nee, ik vind juist heel raar, omdat ik eigenlijk een beetje hetzelfde ben als u daar in het platteland. Ja. Maar ze gaan er niks mee. Ze vinden ze echt verschrikkelijk. Maar waarom dan?
Ja, nou ja, ze vinden dat we een kuttaal gaan. En ik vind het goed dat we ook een kuttaal gaan. Ja, maar dat had ik ook wel. Ja, want ik werk ook in Grains en dan is het ook heel vaak. Kom je uit Friesland? Dan denk ik, voor zo'n oké, Friesien, ja. hè? Voor het Friesien. Ja. Ja, Wauw. Ik denk, oké, boeien. Maar dan in het begin zei ik nog... was je daarom zo laat? Moest je nog langs de paspoortcontrole of zo? Ja, zulke dingen. ja, maar ik vind het altijd heel gek dat hun dan, alsof hun informatie weten hoe uur is, alsof hun zitten haar raddelen met de rest van Nederland. En wie weet er net wat dat is. Ik snap dat nooit. Maar de gast toch gek heel wat mensen in Ben Friesland, die willen graag dat Friesland onafhankelijk wordt, weet je wel? Ja, Die willen de grenzen sluiten voor de rest. bouw die niet horen. Zo Donald Trump, maar dan in Friesland. Ja. En dat vind ik echt heel kwaadzichtig. Wat maakt het uit waar ze fuck als wij komen? Mij boeit dat echt niet. De hoenekop die gaat er nou een vers maken, hè? Bouw die niet horen. Ja? Ja. Ik heb hem nou dan ik als dit uitzending dan iedereen inzetten en dat is dan dit preview die in dus of zo. Ik weet net dat op mij. Ja, ik denk op YouTube dat er dan eraf wordt geskopt. Dan zet die rotzooi dan echt op YouTube. Ja, dat. Dat maakt niet. wel. Van waar? Ja. Net voor mij, hè? Nee, maar wie gaan nou toch die aflevering... Wie gaan alle afleveringen op YouTube? Ik kan hier niet eens jongen, alleen op Soundcloud, op Spotify bedoel ik. Soundcloud zit er ook op. Ja? Nee. Maar zo'n je hem dat willen dan? Een Mjorra om Friesland? Hell no. Nee. Dat is toch kut? Nou, dat maakt het voor u natuurlijk ook weer moeilijker... dat wie dan een keer wel ergens oors in willen. Oh, lekker Harry. Maar het is toch ook gewoon raar. Het is toch gewoon een vet ongemakkelijke situatie als Friesland niet een keer onafhankelijk is, terwijl we zitten er nog gewoon bij. Ja, maar wat willen we onafhankelijk dan? Dat hebben we. Niks. We gaan hier appels en we gaan Kai. Nou, dat is het. En dan we kennen van Westerheen, kennen we de boerenpas met de trein. Nou, mooi jong. Ja, Ja. en hij stapt het. Ja. Meer gaan we net te bieden. Ja. Nee. nee. Dus, Ja, oké. Scariontjes. oh ja, nou ja, wees Suikerballen. suikerballen. Echt, de Friese suikerballen is wel echt lekkerst. Ja. Ik vond zelfs toen, ik ben toen voor 8 maanden voor de West in Boerenland. En daar vond ik zelfs in de supermarkt, aan de andere kant van de hele wereld, gewoon Friese Ja, suikerballen. in Curaçao. In Curaçao, Ja, ja. dat ga ik zo. Ja, dat ga ik dit van dit. Ja, ga ik het echt kocht, kan een paar stukjes gewoon. Nou, dat is helemaal klam al eigenlijk. Dat is eigenlijk gewoon net met de fruit. Nee, niks willig. Wat raar. Ja, dat is toch machtig. Friesland op vet. kaart. Dan zie je in Tessels bier daar. Vind Echt? ik wel mooi. Oh. Ja. Maar voor mij de wel weer oud. Ja, Maar ja. Eusjen, je bent dus wel eigenlijk trots op, maar je wil wel dat het gewoon bij Nederland bloeit en dat we eigenlijk wat meer erbij jaren, zeg maar. Nou, ik vind het wel leuk dat we even... Aan de ene kant vind ik het ook wel leuk dat we als apart zo'n worden. Mhm. Ja, hoe is het door op bieden? Ja, hoor. Nee. Want Ja. ik vind dat beter als... ik wil liever vies jongens doen omdat ik een Fries ben dan dat ik een kakker ben. Ja, dat Oh. is zeker weer. Maar dat is toch echt een stereotypering? Ja, weet ik. Maar ik vind Ze doen het bij u en we doen het bij hun. Dat Ja. zeg ik Ja. dat gewoon. Alleen ze vinden van u is alleen maar dat we gewoon heel dom binnen en dat we niks kennen en dat we alleen maar met de hand werken en that's it. Ja, en arrogant dat we gewoon helemaal... Friesland. Ja. Ja, dat is echt een Alsof we beetje hier zo zo. simpel binnen, terwijl dat... Ja, Ja, ze vinden ze heel simpel, ja. ja, Ja. dat echt slaat wel. hen zo. Want ik Wat is vind het? mezelf net simpel. of zo. Nou, ik vind haar wel een beetje simpel. Nou, mensen eigenlijk. Ik hou tevreden. Ja, een kwastje in de hand is helemaal beleerd. Oh, ja. Maar, nou leuk. Geef naar de van. Oké, ja, ik heb wel een stelling die hierop aansluit. Oh, kijk. Ik wil me speciaal omdat ik een Fries ben. Zo, hem sabotacht. Netjes. Ja, Gewoon uit de Holland, Ja. hè? ze brengt input. Gewoon uit de Lasse Pols. Wat zei de eigenlijk? Want ik zei gewoon dat ze al wat briefjes is te zien. Dus daarom mag ik... Wat zei je? Nee, geen idee. Maar staan we even een onluisterd erom en binnen. Dat is die En dan speciaal voor ons. Oké. Ik wil niet speciaal omdat ik Fries ben. Ik hier zo'n goed idee. Wat dan? Ik wil eigenlijk nog gewoon hier op Troggingen. Ja. En dat Harry dan gewoon antwoordt op deze stelling. Terwijl er is net Jetty wat voor stelling had het wie. En dat we dan achteraan. Dan de Harry pas mij het editen wat de stelling wie. En dat we dan zien En dat gewoon... er is heel... Ja, dat vind ik nu ook Dikke grappig. bullshit. Ja. Huis en mij zei vroeger altijd dit en dat. We staan naar paapman. Mijn die kwastjes en dat soort dingen. En dat reden hier van die. Ja, dat liep toen nog net, hè?
Maar we dwalen al, jongens. We dwalen al. Ja. Want toen ben je zelf weer de man die feedback doet. Dat we altijd te hard halen. Ja, Daar gaat het. Blijf mij gewoon in je verhaal. Ja, Oké. het is wat rumoerig nou. Wat drukker. Ja, Ik hou me de echt bek. in en nog chaos Ik is hou me nou. de En bek. wat moest het net wezen, boeien? Oké. Dat weet ik niet meer. Maar veel te Wauw. speciaal als Fries. Nee. In Nederland Nee? dan. Nee, waarom zo speciaal veel? Best een beetje egocentrisch, vind ik. Waarom? Oh, vind ik dus net. Ik denk dat dit wel een beetje bij het punt zie van trots. Nou, maar trots is toch alles veel dan speciaal? Jawel. Maar, Ja, ik wil net alles behandelen worden. Nee. Dat net. Nee, dat ik net. Maar ik vind wel... als ik dan zie naar mensen die bijvoorbeeld net Fries binnen, Ja, denk maar- ik, wat haal je in mijn kut leven? Want ik ben wel Fries. Ja, maar is het dan het bij oors van Zo, dit is dus wat schreest, hè, Detro. Dit soort arrogantie? inspraak. Arrogantie. Dit- Grapke. Maar bedoel ze net jij ervan, ik viel me speciaal omdat ik van Friesland aankom, in plaats van ik ben speciaal, veel meer speciaal omdat ik Fries ben. Ik vind het wel mooi dat... De stelling is, ik viel me speciaal omdat ik Fries ben. Oh, dan heb ik het verkeerd begrepen. Maar nou ja, het is wel bijzonder dat we hier geboren zijn en we zijn eigen taal hebben. En we hebben nu zijn eigen cultuur. Nederland has Nederlandse cultuur en er was Friese cultuur, weet je wel? Ja. Dat is wel echt helemaal verschillend. Ja, dat vind ik wel vet. Nederlanders zeggen heel wat van de windmolens en bla bla bla. Maar ja, bij komst dat nog heel wat zin. Eigenlijk vind ik dat het beeld schets wordt van Nederland, wordt in Europa, zeg maar, is vol meer Fries. Ja. Klompen, weilanden, Ja. windmolens, rare mensen, wel bier. Rare mensen. Ik vind Fries een bijzondere mensen. Bijzonder slag volk. Ja, vooral... nee, De ik zit Vanzijlers. het maar net. Nou, gewoon, we zijn wel heel nuchter. Ja, dat Ja. wel. Ja. Ik denk ik wel dat we wel een prut van elkaar hakken. Maar dan zie je bijvoorbeeld als dan weer de waren en... Dakken. nee, maar wat nou? De waren en wat was er meer? Klaai. Klaai. En als dan... Zuidhoek en boeken. Ja, maar doe haar steeds wel al je dwarpen bij elkaar en dan ben je wel eens nog al je Fries. Maar onderling ben die dwarpen soms ook nog wel wat in elkaar. Ja, want als toen een van komen zwergen is naar Westereen. Westereen die praten heel anders dan mensen komen Ja. zwergen. En dat lijkt fucking nice elkaar. Ja. Dus dat is toch raar? Nou, Dat gaan Nederlanders aan dat net. Denk ik. nou ja, Soms wel. in Greens praten ze wel heel oors en dan in Drenthe. Dus dat haast ik wel een beetje. Maar zodat Ja, maar dat ben... Daar was je wel. Daar was je wel, mijn jong. Ja, maar dat... Ja, maar dat ben... Hey, maar dat ben ik weer over provincies in Greens en Drenthe. Dat ben net wat waard niet naar als ik wil lezen. Nee, die oké, gaat niet maar... open hoor. Ik bedoel, nee, dat weet ik wel. Maar ik bedoel van... dat is meer van... Ja, maar nou, dit is... eigenlijk wat ik ook niet zeg, dat versterkt je een punt. Wie haar in ons eigen land al zang het verschil. Ja, als du bij de grens stist van Kalmersweg naar de Westrein, dan gost ik gewoon terug aan Waas, hè? Maar ik vind in het één vooral... keer best in de Westereen. Ja. In één keer viel hij heel onveilig. En, Ja. Hij staat mes tussen de ribben. Ja, die hield achterom zit. hij is een beetje teken van een famke, weet je wel, dat soort dingen. Ja, Nee, maar wie praten nou net Het mooie meer is dat we over daar Fries en inmiddels Appenboeren? nou zitten. Terwijl het zeist. We zitten in het half van de leeuw nou, hè? Ja, wie zit nou in? Ja, Maar het is wel, dit is even voor de duidelijkheid. We praten Westrein dus nou net meer, maar we gaan Nee. gewoon even over de cultuur. Ja. Mhm. Ik vond het laatst wel heel vet om het even bij Ed vanaf te horen. Dat er een item weer en het gangoer. Dat er iemand weer en die hier blijkbaar al je speakers of punaises in honden eten die of zo. Ja, Ja. dat had ik En zo, dat hier ja. ze dus al niet beter, hier ze op straat gegooid en zo. Wie dat hier, hè? Ja. Ja, Wie dat in de Westereen? Ja. ja. Fuck. Echt, wat, dat, überhaupt dat is dat dorst, maar er wie dus een kerel weer interviewd en die zei... Ja, nou, beter dat je hem dat net doet, want je mieten wij hem binnen en dan weet je maar wat er is. Ja, dat vond ik wel mooi. Ja, maar dat is toch dat mooie nuchter om die Ja. Friesen. Van net helemaal zo dramatisch van, oh my god, dit en dat, zus en zo. Nee, nou, ik ben wel een beetje, ik Ja. krijg wel een beetje. Ja, Hè? ja. Zo, heel dom, heel droeg. Bam, hartstikke idee, super direct. En dat Ja. ben Nederlanders net, die ben het zo direct. Nee. Dat Die- is al je roddel. En dan is het al je via wat nog van u vindt. Ja, en ik had al in mijn boog om die Ja. heen. En wie ben heel wat van mij en dat is wat ik gewoon, ik vind die gewoon een waardeloze zak. Ja. Maar ik vind het dus wel een beetje lastig om even over de taal Fries te gaan. Ik heb Dat vind ik bijvoorbeeld... lastig. Nee, Heel Fries. ik ben warrig van je. Ja. Maar Ik ben warm van die. warrig, zei Oh, ik. ik ben warm En van die. warm. Wang? Warm. Oh.
Slecht. Maar als ik bijvoorbeeld op het werk ben, ik zei laatst op het werk stekelvarken. Blijkbaar is een... Stiekelbaar. Ja, maar dat is dus geen stekelvarken. Nee, maar du hast toch echt oud gay Fries. Bijvoorbeeld, welke is bijvoorbeeld hokker. Ja, Broek je hem dat? Broek je hem oud gay Fries? Nee? Hier is er een lookbeulig. nee. Wat is dat? Kruppel. Dat is een trein. Donderdeldoekje. Hier is er een lookbeulig, is een trein. Oh, ik denk ik ga En, hem dwars door het oors. Nee, wil ik op een slipgeven nog bedoeld. Nee. En dan had een kroepelhensje, dat is een lieve heersbeestje. Wat? Ja. Donderdeldoekje. Donderdeldoekje, ja. Een Ja, parachute. maar het is ik een het klinkt Donder, samen mooi, hè? Donderdeldoekje. Ja. Deze woorden, Donder in mijn del, met een doekje. Ja. ja, maar deze woorden klinken alsof iemand net weet wat dat is en die had dat zelf betocht. Ja, ze al in de melden betocht, ja. Nee, Hier is zelf. er een lookbeul. Zelf. Al in onder baar betocht. Nee. Oh, ja. Ja, gewoon een donderdeldoekje. Dan denk ik, het is echt alsof ze een beetje disrespect naar een parachute hadden. Een donderdeldoekje. Misschien omhoog. Ja, maar dat is het nuchtere erom. Die oude gay Fries taal is ik super nuchter. Ja, maar ik vind Nou. dat dus een beetje lastig. Omdat had ik zei soms dingen in Nederlands en dat is dan helemaal net Nederlands wet. Stekelvarken wel. Ja, maar dat is iets anders dan een egel. Oh ja, Ja. Ik bedoel een stiekelbarig, Ja. maar ik bedoel net een stekelvarken. Maar ik zei stiekelbarig en dat vertaal ik gewoon letterlijk. Oh, nou is het Stekelbarig. sausje. Oh, dat is een egel. Dat is Ja. een stekelbaar. Ja, en laatst nek. Laatst een Dat is een kreupelhaantje. Nou ga ik nog een vraag aan je. Een kroepelintje. Oké, sorry. Ik ga een vraag aan je. Hoe zei het in het Nederlands? Het get me over de leer. Het gaat maar over de leer. Ja, maar dat is dus niks. Nee, het Dat kind dus net. get me leer, het wordt me te veel. Het wordt Ja? me te veel, ja. Het get me Oh. over de leer is dat het wordt ik te vol. Het wordt me te veel, denk ik. Get me over de leer. Ja, maar dat is echt wel echt... Ik dacht dus gewoon... Dat is wel echt Fries. Ik ben door de grond van de pine. Ja, dat is wel echt Fries, ja. Ja, dat zou ik zeggen wel. En In die Ster-film gaat het pas bot. Ja, Dan gaat hij letterlijk dat in het Nederlands. gaan we Ja. dan wel weer over de hoenekap? Ja. shout-out naar de hoenehazes. Hashtag Ik haal- one fan. Ik had laatst naar ik die film Version per ongeluk op YouTube. Hoe kerst dat per ongeluk zien? Prongelijk, Nou. dat zei ik al. Hoe is het prongelijk? Omdat Oh, ik zeg, ik per ongeluk ik hier porno. les Haak hem er even aan. ik hier les met Cardro en die zei ja, dat is een mooi stukje in die Ster-film en toen liet hij me dat zien. En toen dacht ik, toen zei ik hem steen op mijn homepagina en toen dacht ik, nou, ik wil een paar stukjes zien, want er zitten wel grappige stukjes in. En toen had ik hem gewoon als een podcast gewoon op de achtergrond onlitten. En toen had ik, terwijl ik dat had dingen, had ik een kunstwerk maken van hun Ja, ik zei het op de Insta. best vet, toch? Ja, ik dacht, Ja, ik waarom, vond hem echt vet. waarom had er een hoenekap ervan? Maar Monster shot. ja, monsterachtig. Ja. Ja, vet. Ja. Maar als Ken je hem op mij, Harry Rocksmachine Instagram? Ja, oh, shit. aanrader. Dit is even een mini-advertentie tussendoor. Ja, maar dat kan je Maar gewoon. door hashtag dat stukje dat ze dan 1912 leven Dea als Salea. Lea Verdea als Sleaf. Ja, super. Ja. Oké, maar van mij off topic denk Ja. ik. We pakken hem weer op, Reni. Reni, pak op. Nee, maar het gaat erom dat Friese woorden, die wieke broeken, als die Nederlandse taal zo'n slaat het eens op. Nee. Maar dat is correct als mij Mies. Minus. Mies. Hoe bedoel je? Minus. Die Nou. is net. Nee, Mies, dat is in meteen. Oh? Was dat Mies en man? Wil je dat meteen even doen? Of een soort. Ja, een soort. Ja. Oeh. Apart wets. Zo, hoe is dat? Ik vind een soort. Een soort als in Ah. een prutte. Ik get dan echt gewoon een Ja, maar bijvoorbeeld Alderaast, echt. Alderaast. Wat is Dat vind ik wel een vet wet. Aldermachtig? Wat moet dat wezen? Ja, af te jaren. Ja, te jaren. Vind ik ook wel een mooi wetsje. woord, te jaren. Ja. Ja. Skries vind ik zo mooi. Wat is Maar- dat? Skries, ja. Een heilige ding is eigenlijk. Maar het is gewoon lekker. Het rolt door de tong. Ja. En dan ja, het skries net, jongen. En dan zegt die jongen van, wat is dat? Ja, Nou, het skries. Ik weet niet wat het is. doeraak vind ik leuk, maar dat is van me net echt Ja, Fries. het is nee, gewoon Engels. Ja, dat vind ik wel een leuk wet. Ja. Maar ik heb wel even nog een vraag. Ik Nou, heb mij. nooit snapt waarom het Ljouwert net Fries is. Waarom praten hun daar al je zo apart? Ja, dat is een eigen taal. Dat ben Liewaarders. Die Leeuwardes. Dus je Ja, wil eigenlijk net zien waar als de hoofdstad van Friesland. Nee, waarom Zo, niet? nou ja, fuck hun gewoon. Maar dat is echt als ik snap. Ljouwert zijn het Cambuurtje en Heerenveen spelen in maat. Ja. Ja.
Dan is dat ook niet een heel Oké, maar ding. dat snap ik wel. want Anti-DKV. Dat ben voetbal. Dat is Ja, oké, verschil. het is voetbal, maar dan is dat net vijanden. Nou, maar ze doen dan krijg Jereveen of is dat heel Fries? Dat praat ik al in Nederland. Het eerste Ja. Fries een heel Jereveen is dat per pompenbladen op bij die clubje. Dat slaat ik nergens op. Ja. Ja. Nou, oké. Wat is van hem dan Dan echt ben je te Fries? gast, hè? Sorry. Oh, de haast. Ja, nee, dit mij. Wat is van hem echt Fries dan? Waar associeer je Friese hem dan? doemkes. Friese tomkes? Doemkes. Tomkes. Nee, ik weet het net. Ik vind, wat is een echt Fries plak? Ik vind jou het net, ja, Veer net, Drachten net, Sneek vind ik echt geen Fries plak. Praat ik al in Nederlands. De Zwerg. Ja. Dat vind ik dus Ja. echt. Echt Westerheen, kan Ja. Zwerg. Ja, Westereen ik wel. Maar als het in Kalm is, dan is het ook alweer een heel prutte Nederlands. Ja, En klopt, ja. Boerenpas is ook alweer een prutte Nederlands. Ja, maar ik vind het, aan de ene kant vind ik het goed dat die jongeren echt gewoon over fatsoenlijk Nederlands kennen. Want toen ik wat jonger was, dan ben ik geen haast die fatsoenlijk Nee, Nederlands kon. dat is weer. Maar zie maar, wordt het Fries behaar. Ja. Maar beide. Als Fries opvoed worden, maar ik Nederlands. En daarom Ja. met deze podcast, hè? Hey, Ja. hey. Ja, toch. Cirkeltje rond, broer. Cirkeltje is rondtoelen. Hoele. En we zitten inmiddels op 26 minuten. Dus, Oh. willen we er nou een stelling in knallen? Oh, maar dit maar jou horen? Nou, Ja, eigenlijk wel. mij wel Dat is 24 langer. minuten. Ja, Maar ik wil niet zo lang toch. Ja, Even nog het wifi. we gaan gasten, dus. Ja, ik weet het gast. Maar hou me de bek. Doe maar, stel ik. Oké, ik ga nou een stellingje. Als Fries mast nuchter wezen als best een Fries. Bullshit. Oh, Dat doe best toch echt net super nuchter, Harry? Ik vind ja. Harry wel nuchter. Nee, Harry is toch Ja. echt maar dat tekenje en hij denkt... Dat is toch net... En hij denkt soms ook wel wat zweverig, zoals met die waterkristal. Wij hem denken, dat Hij luistert. luistert. natuurlijk luister ik dat. Ja, maar het winnen Oh. dat ik dat leeuwde. Nee, maar Dat wie doe gewoon ik, even een waar research. begint daarover? Ja, Een nuchtere oké. Fries begint Ja, daarover. dat is wie, dat Die is zei het wie. ook. Dat kristal, we haast toe. Jongen, Harry, de haast is gewoon. Zo gewoon moken. Ik ben gered wacht. Ja, maar ik wil hem wel... Ja, oké. Ik ken op zich wel een beetje overdreven denken. Maar dat is wel altijd in een creatieve ding. Dat is wel zijn eigen bubbel. In het leven denk ik wel nuchter. Van ja... Ik denk dat Harry... Gewoon- Ja, Harry is echt totaal net moeilijk. Nee, maar dat is een verschil tussen moeilijk en... Ja, maar nuchter. het is met hem wel altijd zo van... Ach, boeien, we wel. Ja, dat Kom is wel weer- goed. Dat is weer- Maakt het niet uit. Maar Doe dat, gewoon maar die dat ding. kunst is dat wat meer een soort van... ja, Dat een is zijn hobby. werk natuurlijk, hè? Een beetje een soort van... ja, Ja, maar daar vinden ze die voor mij wel wat zweverig. Omdat ze doe denkst wel wat over. Nee, zeg maar. Je had wel een eigen mening hoe alles. Maar dat Ja, is net dat per wel, se... maar- Dat is net per se... ik weet net dat dat nuchter... Of dat zweverig dan goede Maar wit is. Ik denk dat alle Friesen, iedereen wel je aardig nuchter denkt. Maar ik denk dat ze een bepaalde gradatie haast om nuchterheid. Ja, Ik ben ook wel nuchter, maar ik draag net nuchter. ja. Iets smoor. Ja. Ik heb verwacht dat je een fles bier zou kleerstand. oh ja, dat denk ik helemaal voor je. Oh. Ja, nou Stop. ja, ik krijg hem letter hoop ik wel heen. Ja. Het jok op mijn Ah, ogen, ja, zit je nee. helemaal... maar Wist mij wat nee kan zeggen? zeker. Oké, Zeker, ik ben net op Zeker. Zeker. Oké, dan regel ik dan even wat voor die. Wat vind je eigenlijk van Friese muziek? Ik vind Friese menu... Ik speel even Error. rond. Ik speel even rond. En go. Ik vind Friese muziek hartstikke leuk, maar sommige muziek is me een beetje te Fries. Saus. Ja, weet ik net. Hier ben ik. Waar best toch? Nee, Het is al lang lief. nee. Maar, Prachtplaatje. Elke jank is ja komt. ik weet niet meer hoe die man ook wel heet. Ja, hoor. Ik ken Ja, eigenlijk Hatse echt wel... Gaatse Bosma. Nee. Ready to fight. Altijd, hè? Nee, jongen. Die foto. Hoe vaak je die foto van het recyclen? Ja, maar die man die doet het gewoon. Ja, dat vind ik wel netjes, maar... Dus Gaatse, hè? Was dat een van dat dingen al bedoel? Oh, Reinier? Ik ben Reinier. Maar ik ken alleen maar Hoenekant muziek eigenlijk. En die ene gast, hoe heet die? Kwam Gerben Douwstra. met het Gerben krullend Douwstra, die hier. bedoel ik. Siep. Siep van der Ploeg. Pieter Wilkes, dat vind ik wel echt mooi. Mooie muziek. Mooie Fries muziek, mooie teksten ik altijd. En je wie altijd, nou, net per se maar van. Dus hij had wel eens optreden dus achter huis. En daar vond ik het als liedje jonkie altijd wel mooi. Oké. Ja, en toen kwam Hoenekap.
En dan komt doellezen. Doellezen is ook machtig. Ja. Een beetje happy outcome my Fries. Dat is toch Ja, fantastisch? Ja. Be Melle. Ja. Oké. Ja, maar ik luister hier net heel veel Fries muziek. Nee, maar, ik vroeger vind, wel. ja, maar ik vind het ook gewoon wel leuk als ik dan een keer een Fries festival kom. Dan vind ik het gewoon helemaal leuk van, ja, mijn taaltje. Ja, maar ik zie net... je Friese muziek vind ik echt verschrikkelijk. Maar vind je me dan daarom net een mooie taal esthetisch? Of hoe heet dat? Ja, ik denk het wel. Dat je met net... Dus mijn Engels is altijd wel vet. Maar dat is misschien omdat dat iedereen... Elke film praat ze Engels, weet ik wel wat. Maar als je een film short of een... Dat is eigenlijk mijn Nederlandse taal. Dat vinden we nooit echt een mooie taal. Dat vinden we net echt gangster of zo. Nee, maar dat klinkt ik nergens, nee. Nee, maar is dat omdat het dus eigen taal is? Nou, ik weet het niet, maar Friese films... Als ik van die Friese... Krutte Pier, mooi filmpje. Kruidenpier. Ja, nou, dat vind ik echt verschrikkelijk. Het komt uit zijn nep oor. In het Engels komt het uit voor echt oor. Ja, oké. Want het is een algemene wereldtaal. En Fries helaas net. Komt nou wel. Ja, ik geef het. Ja, Je maar wil dat... terroriseren. Had wie, Wie dat, dan, had wie eh, net Friese muziek mooi vinden? Of net mooi, maar wie ben er net super fan van? En had wie de taal net, de films zien we net mooi. Nou, Dat- neem Justin Bieber nou in het Fries. Dat is toch verschrikkelijk? Ja, precies. Maar dan was toch dat een wereldtaal is. Wiefke. Oh. Dat klinkt toch nergens, nee. Oh, ik wil op zich wel een cover ervan, Jerf, van die. Ja, kibbel. Boy en Bram. Boy en Bieber. Maar Wiefke. Du hast wel op Spotify is Ik dacht, als toe. playlist wat ik zoals meer van- wie- mijn Friese covers. Dat is wel, ja, dat is op Spotify. Oh. Ja, Ja, maar dan maak je me nog net al in herinnering in. Want wie zit nou op Spotify op uw aflevering? klikken voorbij. Klikken Nee. Voor te mij. Oké. Ja, afval, dan sluit hem nou af. Dan kun je hem dan verder in mij. Maar Hey, dat is een goeie. Friese taal, trots op, maar net te volle. Jawel, Jawel. 100%. Hartstikke trots. Maar ik vind wel dat we eens kunnen aanpassen. Oké. Daar had ik wel echt van die meesten dat ze dan, als er bij een restaurant bent of zo, en de bediening is gewoon Nederlanders, en die meesten, het is wel in Friesland, dan gaan ze Fries praten in die Nederlander. Nou, en dan zei die Nederlander bijvoorbeeld van, ik ken het zo goed Fries verstaan, was ik in Nederlands dan. Dan zei, in Friesland? ja, maar we bent toch in Friesland? Ja. Ja, jongen, boeien, stel je net zo aan en ik gedraag die gewoon, dat is een volwassen persoon. Ja. Kar is ik zo'n mansje. Ja, weet ik, verschrikkelijk. Oh. Ik ben Fries en ik praat niks zoals dan Fries. Nou, Ik had al een keer gehad, toen zit ik achter de kassa en wie kon werk. En toen wie erin. En puur, ik weet net waarom, maar ik dacht, om hoe het ze eruit zegt, denk ik, dacht ik dat ze Nederlands weer. Dus ik begon Nederlands te laten praten. Wie is Fries? Wie is een Fries? De volgende klant begon ik Fries in te praten, omdat ik dacht dat ik een Fries zie. En dat andere famke, dat stiet er nog. Die zei ze weer, maar ik doe het vrij. Ik zei, ja wel. Waarom begon ze het in Nederlands en toen hij niet Fries? Ja? Maar dat Dikke belediging. Nee. Is die wie gewoon benijd. Maar zie wie, dat is echt Fjouwer of zo. Maar toen dacht ik zei, ik heb geen idee. Ik dacht gewoon, dat is toch Nederlands weer, denk ik. Maar Fries zit er al, ik vind dat Fries, die kerst eigenlijk bijna zo uitpikken. Ja, daarom. Ja, maar sorry, ze maar weer lieken liek je een gewoon- prut op Ja, elkaar. maar ze lieken Nederlands. Oh ja, de skinny jeans on. Ja. Maar dus ik vond het eigenlijk best wel vet van haar. Dat ze dat gewoon om je vregen van waarom ik in het Fries liek je ik Nederlands. Maar waarom vond ze dan Nederlands eruit zien? Wat Weet ik net. Zie ik kleiden zich Nederlands of zo? Of hier zie ik gewoon normaal Nederlands? is maar. Ja. Maar weer Ja, ik weet rent je het al net. wel wat achter in de moorden en in... Nee, Ja. ik weet het net. Het wie echt wel gek. Misschien hier een bepaalde piercings of zo. Ja, maar dat is toch die vreemd? twaalf hier klompmond, denk ik. ja. Klok. Ja, en die horen hier Zweedse klonken zo. Dus ik dacht, die komt Zweden bij. Nee, maar ik vond het best wel vreemd. Dat ik had er de hele dag nou naar. Dacht ik, ja, inderdaad, ik heb geen idee. Maar dat is toch best wel gek. Ja. Maar ik vind Jem er echt net echt Fries goed zien. Ik vind die direct naar het Fries uitzien. Nee, dat jij wel vaak, ja. Het is net als ik denk, dat is een Friese jongen. Nee, Als ze zei, ik kom in Scotland, ik zei, ik leeuw het. omdat het reet is. Ja, en die bird. Ik heb bereden bird. I'm from Scotland. I'm I'm a Scot, man. Oké, je mag langzaam even afronden. Ja. En met langzaam bedoel ik... No. Vond je hem dit nou een leuke aflevering? Dat maakt het trouwens een van. Wat, Want dat doe je zo'n gast, die laten we dat altijd een van. Oh, wat gezellig. Ja. Nou,
vond je hem dan een fantastisch mooie podcast. En was dit vaker lustig, abonneer je dan op Stroopmoes de podcast. Dan best een echt stroepermandje. Een stroepermanesmandje. Een stroepkastmandje. Stroepmoeske. Ja, dan mag je gewoon abonneren, liken, delen, de hele rattenplan. YouTube zit er blijkbaar ook op. Hoe is net naar de Sjenkers liggen op Spotify gewoon. En het weer heel gezellig, ja. Vond het leuk. Dankjewel dat ik mocht reizen. En er zijn nog steeds shirts te winnen. Oh ja, scherp. Ja. Wie weet er dan net wanneer dat Alsjeblieft, door uitslaat? mij. Want we hebben echt 2 meesten. Nee, we hadden gewoon prutten. Ja, Maar de actie rint nog. Dus, Tot wanneer in de actie dan? Dat ben we dan net Wat? door. Nee? Nee, Ik dat denk- we denken van, oh, is wel... No binnen Dit zijn eigenlijk het mensen die niet kunnen. Nee. Het wordt zo lang totdat iedereen vergeten is om dat shirt te winnen. En dan gaan we het gewoon nergens meer doen en dan verwijderen we die post. en dan is die hele winactie er nooit best. Nee, we hebben 4 shirts. En we willen even dat er wel echt even een spannende rad komt. Kan die gaan we dan... Oh, wil je hem loting doen? Ja, Maar je had je hem 4 mensen gehad, dan had toch gewoon 4 mensen Nee, met maar blier. als 15 hast, dan is er echt wel spanning Ja. van... Ken ik Nee, mezelf wie- ook op, Jan. Tuurlijk. Maar ik ben wel maat van hem, is het net raar dan? Nee, want wie doet mij een raad? Of nee, wie doet net mij een raad? Wie doet even een bingo of zo? Een bingo, wat? Ja. Nee. Ja, een Nee, maar ik wil net bierbingo. een raad. Oh. Ik weet nog wel wat, maar dat komen we... Ik weet ook nog Nee. een raad, hè? Er zit daar een reden raad, hè? Ik kom er wel even op waarom. Ik denk dat we in de volgende aflevering, en dat is de laatste. Misschien dat we het dan. En dan aan het einde van de laatste aflevering. Dan blijft het Ja, spannend. best. Doe het. Oké. Had je hem Dan toch? ga je hem nog een week de tijd om mij te doen. En waar wit? Win je mijn shirt. Nou, Staat op Kan je een string mee? Nee, Stroopmoes de podcast. Ja, van Harry. Stroopmoes de podcast op Instagram. Volg je even. Like even. Peace out. Later. Peace out. Onzin. Hoi.